De Proms. Een idee dat oorspronkelijk uit Londen komt, wordt tegenwoordig door vrijwel elke harmonie of fanfare georganiseerd. Het idee van de Brit Robert Newman toentertijd was om met zo'n soort concert een groter publiek aan te spreken. De Wansumse fanfare Concordia hoopt met 800 man publiek dit weekend ook een succesvolle proms te organiseren. Dat doen wij voor de sponsors, voor de gemeenschap en voor iedereen die van muziek houdt. En iedere 2 jaar laten we terugkomen om van daaruit toch een bepaald ritme in hebben gekregen. Tijdens een promsconcert worden populaire nummers gecombineerd met de muziek van de fanfare. Nu nummers van onder andere Muse, Beyoncé, Avicii en de Mavericks worden zo in een ander jasje gestoken. Het bijzondere is dat het heel veel nummers zijn en nummers die bij sommige muzikanten helemaal niet bekend zijn. Vaak ritmisch, zeker als je die gaat repeteren zonder zang, zonder combo. Ja, dan klinkt het voor geen meter. Dat is gewoon zo. Er zijn echt arrangementen voor geschreven. Dus, en naarmate het combo en de zang erbij komt, zeg maar, dan wordt het allemaal wat duidelijker en is het ook herkenbaarder. En het bijzondere is dat je eigenlijk voor eigen publiek speelt. En we doen dat 2 avonden. En best wel veel publiek, ja. Het concert is tevens een verjaardagsfeest. De fanfare bestaat namelijk al 140 jaar en het Majorettenkorps viert haar 40-jarig jubileum. De bezoekers mogen dan bij deze editie ook iets meer verwachten. Nou, een spektakel mag ik wel zeggen. En voor deze vereniging, voor een amateurclub, dat ze zoiets neer kunnen zetten is echt geweldig. Dat doen we nou voor de 3e of 4e keer, weet ik even niet. En het publiek is heel enthousiast. Het gonst al in het dorp van daar wil ik ook naartoe en ga jij ook. Dus ja, dat is wel heel speciaal. Dit jaar zijn er een 6-tal gastzangers te horen, maar dat is niet het enige. We hebben zo allemaal toch eigen mensen uit het dorp. Wat vinden we ook altijd belangrijk dat we 2 zangeressen nu ook weer uit het dorp hebben. Bo en Kira. Zij doen ook voor de eerste keer mee, voor ons ook heel spannend. Maar oké, we willen ook toch altijd ook de lokale mensen erbij betrekken. Bij veel muziekverenigingen is het momenteel lastig om de posities bezet te krijgen. Concordia is hier geen uitzondering op. Nou, ook wij hebben die zorgen, maar vanuit Blitterswijk, waar we een samenwerking mee hebben, daar doen er een stuk of 8, 9 mee. Dus dan heb je een mooie groep. Langs het combo, dus daarmee hebben we een grote groep gekregen. De 2 concerten zijn voor dirigent John Gubbels zeer speciaal. Het zullen namelijk zijn laatste maten worden als dirigent van Concordia. En ik denk na 21 jaar, misschien voor mij is het sowieso goed om eens andere paden te bewegen. En voor de vereniging is het ook niet slecht om een andere dirigent te pakken. Kaarten voor de proms kunnen via de website in de Wansumse winkels en aan de deur gekocht worden. Op vrijdag en zaterdag zal het concert om 8 uur beginnen.